leuk dat je kijkt weer naar een nieuwe video van mij. Vandaag heb ik weer een shoplog voor je, want we zijn weer in Duitsland geweest. En dit keer ga ik de shoplog even net iets anders doen, want ik wil wat producten vergelijken met die uit Nederland. In ieder geval via de producten, vooral de prijzen. Er zijn wat producten die ik niet kan vergelijken en daar begin ik mee. En daarna ga ik beginnen met de producten die ik wel kan vergelijken. En die producten die ik heb gekocht die ik niet kan vergelijken, dat zijn huisstijlproducten of producten die ik gewoon echt niet kon vinden op de website in Nederland. Ik heb ook mijn laptop erbij. Daarbij heb ik al van alles uitgerekend. Dus dat helpt mij alleen maar om deze video te maken. Nou, laten we beginnen. Het eerste product wat we hebben gekocht zijn blokken voor in de wc. Die verfrisblokken. Daar hebben we 2 pakken van gekocht. 1 pak kost 1,95 hiervan. We hebben er dus 2 meegenomen en dat was dus €3,90 bij elkaar. Tandpasta. Dit merk lijkt heel erg op Prodent in Nederland, maar ja, omdat het Signal heet, ga ik hem niet vergelijken. We hebben deze al dus vaker gebruikt. Prima tandpasta. Hier hebben we er 3 van meegenomen. 1 tube kost 70 cent. 3 tubes €2,10. Kost echt geen drol. Ik heb een dagcrème gekocht. Ik zal het even wat dichterbij laten zien. Van Balea. En Balea is dus het huismerk van de DM in Duitsland. Ook deze heb ik al vaker gehad. Deze is voor de gevoelige huid. Anti-aging met Q10 en hyaluronzuur. Zonder parfum, zonder parabenen en zonder kleurstoffen, maar wel met SPF 15 erin. Maar ja, nogmaals, hier zit eigenlijk ook geen geur in of zo. Het is gewoon een fijne crème. Ik heb wel vaker andere crèmes gebruikt, maar ik merk dat ze beloven dan dat het voor de droge huid is, maar toch, ik smeer het op en een half uur later voelt het net zo droog als voordat ik het erop had gesmeerd. En dat heb ik bij deze niet, dus ik vind dit wel een hele goeie. Deze is daardoor wel ietsje duurder, omdat het zonder al die dingen is. Ik weet dat de meeste crèmes die ze hebben zijn wel wat goedkoper van het huismerk. Deze was €4,45. Dan heb ik ook nog een nachtcrème gekocht. Deze is niet van dezelfde lijn. Dit is wel van Balea, maar dan van de Q10 lijn, de nachtcrème. Ik heb deze gekocht. Ja, eigenlijk, ik ken deze nog niet. Ik heb deze nog nooit gebruikt, dus ik wil hem uit gaan proberen. Maar ik heb hem gekocht omdat ik laatst bij de Douglas van The Ordinary vitamine C serum heb gekocht. En daarbij wordt geadviseerd om het in de avond voordat je naar bed gaat op te smeren, maar wel te mengen met een nachtcrème, omdat die best wel sterk is. En mijn nachtcrème was eigenlijk bijna op, dus ik dacht ja, ik ga gewoon even een nieuwe kopen en dan probeer ik deze uit. Even kijken hoeveel deze kostte. Deze was echt heel goedkoop. €1,95. Ja, niks van te zeggen. Het volgende, ook een gezichtsproduct voor mij. Ook deze heb ik vaker gehad. Dit is het retinol serum, ook van Balea. Ja, de vorige keer vond ik deze ook heel erg fijn. Ik heb hier ook de vitamine C variant van gehad, maar op een of andere manier gaat iedere keer het flesje daarvan kapot, waardoor ik er niks meer uit krijg. Bij deze heb ik dat niet. Daarom had ik van The Ordinary dus een vitamine C serum gekocht om die uit te proberen. Ik weet dat deze wel ook ietsje duurder is omdat het een serum is. Deze was €4,95. Een haarspoeling. Ook deze, ja, als je wel vaker mijn shoplogs hebt gezien, dan zul je soms ook wel wat vaker dezelfde producten tegen zien komen. Gewoon omdat ik ook vaak dezelfde producten gebruik. Als ik tevreden ben, zie ik niet altijd een reden om een nieuw product uit te proberen. Dit is dus de haarspoeling die ik gebruik. Ik gebruik deze als een leave-in, dus eigenlijk spoel ik hem niet uit. Ik laat hem in mijn haar. Mijn haar wordt hier ook niet vettig van. En deze mag je gebruiken tijdens de Curly Girl methode, dus dat is wel heel erg fijn. Deze kost €1,25 en ruikt echt heel erg lekker. Ik vind het ook echt een aanrader als je
ja, gewoon voor lang haar. Daar is hij ook voor. Dan hebben we het laatste product waar ik geen vergelijking van kon maken. En dat is een concealer van Catrice. Ik weet dat Catrice ook producten verkoopt in Nederland natuurlijk. Maar deze kon ik niet vinden op een of andere manier. Vandaar dat ik hem niet in de vergelijking heb gezet. Dit is hem. Ik ga even proberen of ik hem van dichterbij kan laten zien. En de hoop dat hij scherp stelt. Ja, hier zit dus eigenlijk zo'n sponsig dingetje. En dat moet je draaien en dan komt er wat uit. Ook deze had ik nog nooit geprobeerd. Ik heb hem wel al vaker gezien in de winkel. En nu dacht ik, nou laten we hem meenemen. Ik kan er verder dus ook niks over vertellen omdat ik het niet ken. Ook deze was echt heel goedkoop. Ik heb hem in de kleur Neutral Light trouwens. Voor degene die dat interessant vindt. En hij kost €2,45. Dus wel echt even de moeite waard om uit te proberen. Ja, dan gaan we nu beginnen met de producten die ik wil vergelijken met de producten uit Nederland. Want deze producten waren wel allemaal daar te koop. Daar zitten ook producten van Laurens trouwens tussen. Dus niet alleen maar producten voor mij. Nou, om te beginnen hebben we deze meegenomen. Dit is de Nivea Man crème variant. Laurens smeert deze altijd op zijn gezicht. En die was bijna op. Dus hij wilde een nieuw blik en hij heeft er meteen 2 meegenomen. Wat wij per stuk voor één zo'n pot hebben betaald is €2,75. En samen kosten ze dus €5,50. In Nederland, ik schrok best wel van de prijs, mag je gerust weten. In Nederland kost exact dezelfde pot, want ik heb ook op de milliliters en zo gelet. Dus ook echt op de inhoud. Eén pot kost €7,49. In Duitsland €2,75. Maar in Nederland €7,49. Echt absurd. Nou ja, normaal gesproken als we dit dus hadden gekocht in Nederland, 2 potten, waren we €14,98 kwijt geweest. Een Axe douchegel. Dit is de Wild Mojito en Cedarwood 3-in-1 douche gel. Ik denk dat het een gel is, het staat er niet echt op. Ik heb hem ook nog niet geroken, dus eerlijk gezegd, ik heb geen idee wat hij heeft gekost. Wel een lekkere geur. Deze kostte in Duitsland €1,65 en in Nederland kost deze €4,99. Nou, dan is het volgende product is ook van Axe, ook een douchegel, maar een andere geur. Dit is de Axe Skateboard and Fresh Roses. Oh, dat klinkt heel apart. Ook in 3-in-1. Ga ik ook even ruiken. Daar ben ik ook wel nieuwsgierig naar. Geen idee hoe ze bij deze naam komen. Ik ruik ook helemaal geen rozen. Maar goed, het zal wel. Ruikt lekker. Ook deze kostte €1,65 in Duitsland. En €4,99 kost die in Nederland. Deodorant. Gewoon deodorant. Ik heb deze altijd, de Black and White Invisible. Hier heb ik er 6 van meegenomen. Eén zo'n fles kost in Duitsland €1,65. Ik heb er 6 meegenomen en dat komt neer op €9,90 in Duitsland. Ik heb even gekeken op de website en er zijn van Nivea in Nederland natuurlijk best wel vaak aanbiedingen. Dus ik heb hem nu zonder de aanbieding meegenomen in de prijs. Per stuk kosten ze in Nederland €4,29. En als ik er 6 stuks van had gekocht, was ik €25,74 kwijt. Dat vergeleken €9,90. Ik vind het echt heftig, maar het scheelt superveel. Tampons. Ook gekocht. Heb deze altijd. De vorige keer toen wij in Duitsland waren, was deze variant op. Heb ik een andere gekocht van OB. Die heb ik nu in gebruik en ik vind die totaal niet fijn. Ik ga ze wel opmaken, maar ik ben blij dat ze nu weer de goede hadden. Deze, ja, het is voor de dag en de nacht. Ik zal even de pak laten zien. Dit is dus de paarse variant. Ik weet dat ze verschillende kleuren hebben. In deze pak in Duitsland zitten 56 tampons erin. Ik ga hem wel vergelijken met die van Nederland, maar het is goed om te weten dat in Nederland niet zo'n grote pak te koop is. Daar hebben ze de grootste pak van deze versie is 16 stuks. Ik heb even uitgeteld dat je van de pak in Nederland moet je 3,5 pak kopen
om dezelfde hoeveelheid te hebben. Dus die 56 stuks. Nou, ik heb hier 2 pakken van gekocht van deze grootte. En dat zou betekenen dat ik 7 pakken van 16 stuks in Nederland daarvoor moet kopen. Deze pak in Duitsland kostte €4,95. En 2 pakken kosten €9,90 in Duitsland dus. Nou, in Nederland betaal je €3,49 voor een pak tampons met maar 16 stuks. Dus die prijs keer 7, want dan kom je op de hoeveelheid tampons uit die erin zitten. Kom je gewoon echt op €24,43 om de evenveel tampons te hebben. Vergeleken met ook weer €9,90. Gaat echt nergens over. Maar ik snap ook eigenlijk niet zo goed waarom er in Nederland maar zo'n kleine verpakkingen worden verkocht van de tampons. De grootste van de andere soorten die ze hebben zijn 32 stuks. Maar ik denk dat 16 stuks tampons, dat is 1 keer omgesteld worden en je hebt een hele pak tampons er doorheen. Ja, ik snap dat niet. Waarom niet gewoon zo'n grote pak? Waarom? Waarom kan het in Duitsland wel en in Nederland niet? Ik snap het niet. Maar ja, ook de prijs is lekker in Duitsland. Ook deze zul je wel vaker bij mij voorbij hebben zien komen. Dit is een zonnebrandcrème spray voor over je gezicht. En die kun je ook over je make-up heen sprayen. Wordt niet vettig. Je krijgt geen raar laagje of zo over je gezicht. Maar het beschermt je wel goed tegen de zon. Het is SPF 50. Ja, en ik heb deze al vaker gebruikt. Ik vind deze echt fantastisch. Echt super fijn. In Duitsland heb ik hier €6,95 voor betaald. En ik moest er even naar zoeken, want bij de Kruidvat op de website kon ik hem niet vinden. Maar bijvoorbeeld bij de Ethos wel. Dus dat is wel even goed om te zeggen. Maar bij de Ethos kostte deze €16,49. Dat scheelt €10. In Duitsland dus €10 goedkoper. Het laatste product, een product van Laurens. Of ja, ik kan het ook gebruiken, maar ik gebruik geen haarspray. Dit is de Got To Be haarspray. De gele fles dus. Ja, dit is de Freeze haarlak. Laurens gebruikt deze altijd en vindt die fijn in ieder geval. Hier heeft hij 2 bussen van meegenomen. Hij had er nog wat staan, maar hij dacht, ja, ik neem hem toch maar mee. Want nu zijn we in Duitsland en hier is het goedkoper. 1 zo'n fles kost in Duitsland €3,75. We hebben er dus 2 meegenomen en dat was dus €7,50. Nou, in Nederland heb ik even gekeken. 1 zo'n fles kost €7,49. Dus wat wij voor 2 flessen hebben betaald, kost hier in Nederland 1 fles. Ja, en we hebben er dus 2 gekocht. Dus in Nederland waren wij anders €14,98 kwijt. Nou, dit waren alle producten. Dan wil ik heel eventjes de vergelijking helemaal compleet maken. Alle producten die wij hebben gekocht in Duitsland, die ik dus kon vergelijken. Daar hebben wij in totaal €43,05 voor betaald. Als we dit in Nederland hadden gekocht, waren we €109,60 kwijt geweest. Vergeleken met €43,05. Dat is gewoon €66,55 verschil. Dat het goedkoper is. Dat is absurd. Ik heb er bijna geen woorden voor. Het is gewoon echt gekke werk. Ik wist natuurlijk wel dat het in Duitsland een stuk goedkoper zou zijn. Zeker weten, want ik ga heel vaak naar Duitsland. Maar ik heb het nooit echt zo op deze manier op een rijtje gezet. En als je dan nu de prijzen naast elkaar legt, dan schrik ik ervan. Nou, dat waren dan de producten. Nou, nu zeg je van ja, ik hoor iedereen dan zeggen van ja, maar je bent er ook naartoe gereden. Dat klopt. Dan moeten we er ook natuurlijk nog even afhalen, die kosten. Maar we hebben ook getankt. En dat wilde ik ook even met jullie delen. Want de tank was leeg, dus ja, als je dan toch in Duitsland bent, tanken we ook meteen even. En we hebben daar de E10 getankt, vergelijkbaar met de €1,95 in Nederland. Dat is tegenwoordig ook E10 natuurlijk. Daar stond de tank op €1,77,9 per liter. En we hebben 51,33 liter getankt.
En we hebben daarvoor betaald uiteindelijk €91,31. En dat was bij de Shell in Duitsland. Ook even goed om te weten. Want ik heb dus ook de prijs vergeleken met de Shell in Nederland. Dezelfde dag stond de Shell in Nederland bij ons in de buurt op €2,10,9 per liter. Als we de evenveel liters hadden getankt in Nederland waren we €108,25 kwijt geweest. En dat verschil komt neer op €16,94. Dit allemaal bij elkaar. De boodschappen van de DM en de kosten van het tanken. Het verschil wat we goedkoper uit zijn geweest komt neer op €83,49. Nu hebben we ook even gekeken wat het kost voor ons om erheen te rijden. Het is ongeveer 30 kilometer heen en 30 kilometer terug. En dat kwam neer op €4,45 voor een enkele reis. Nou ja, een retourtje €8,90. Dus dat rekenen we van het eindbedrag af. En dan hebben we nog steeds €74,59 minder uitgegeven. Hoe lekker is dat? Ik sta gewoon zelf ook een beetje perplex van hoeveel het is wat we eigenlijk hebben bespaard. Hoeveel verschil het is. Je weet het natuurlijk wel en je hoort het vaak. En ik kom er zelf ook heel vaak in Duitsland. Maar ik kom er zo vaak dat ik het dan niet meer zo vergelijk. Dus ik dacht, misschien is het juist voor deze video een keer leuk om dat wel te doen. En nu sta ik er zelf zo perplex van. Nou, dat was deze shoplog met een vergelijking. Ik hoop dat je het ontzettend leuk vond en dat je ook net zo mindblown bent als ik van deze vergelijking. Vond je deze video nou leuk? Doe dan even een duimpje omhoog en vergeet je absoluut niet te abonneren op mijn kanaal, want dat zou ik super leuk vinden als je mijn video's vaker bekijkt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!